Hoi en welkom bij deze nieuwe video. In deze video wil ik het gaan hebben over zwangerschap en bevallen in Turkije en alles wat daarmee te maken heeft. Misschien ken je me al van Instagram waar ik dagelijks deel over mijn leven als moeder in Turkije. Maar misschien ben je hier nieuw en daarom wil ik me even opnieuw voorstellen. Mijn naam is Melanie, ik ben 36 jaar. Ik ben getrouwd met een Turkse man die geboren en getogen is in Turkije. Wij wonen ook in Turkije in het plaatsje Silivri, dat ligt in de provincie Istanbul. Met ons gezin, met 3 kinderen en nummer 4 is onderweg. Ik heb dus ook al ervaring met zwanger zijn en bevallen in Turkije. Al onze kinderen zijn in Turkije geboren. En nu ik weer zwanger ben, krijg ik regelmatig vragen op Instagram hoe dat nu eigenlijk werkt met zwangerschap in Turkije. En alles wat erbij komt kijken. En daarom dacht ik, nou, misschien is het een goed idee om daar eens gewoon een uitgebreide video over te maken. In deze video ga ik het natuurlijk hebben over de zorg die je krijgt als je zwanger bent hier. Hoe het werkt met staatsziekenhuizen en privéziekenhuizen. Hoe het werkt met controles, het bevallen, de nazorg, kraamzorg, alles wat je hier maar kunt bedenken. Dus ben je daar nieuwsgierig naar, blijf dan zeker kijken. Allereerst, als je hier een positieve zwangerschapstest hebt, gewoon een normale plastest, dan kun je eigenlijk al vrij snel terecht bij de huisarts. En met vrij snel bedoel ik dezelfde dag nog eventueel een dag later. Dan geef je eraan dat je een positieve zwangerschapstest hebt en dat je graag bloed wil laten afnemen, zodat ze kunnen kijken of er daadwerkelijk HCG-hormoon in je bloed zit. Ik vind het persoonlijk heel fijn. Moet ook erbij zeggen, ik ben niet anders gewend, omdat ik natuurlijk nooit in Nederland zwanger ben geweest. Maar in je bloed de uitslag kunnen krijgen van positieve HCG-waarden is gewoon heel fijn. Ook om te kijken of ze goed stijgen of niet. Een klein stukje uit mijn verleden. Ik ben dus ooit zwanger geweest voor onze eerste dochter is geboren. En dat liep uit in een vroege miskraam. Als ik me goed kan herinneren was ik toen 7 weken zwanger. We zagen toen al heel snel in het bloed dat mijn HCG-waarden niet stegen. En toen ik bij de gynaecoloog kwam, zag zij ook inderdaad dat er wat dingetjes gewoon niet goed waren. En toen kon zij eigenlijk al heel snel tegen mij zeggen, het ziet er naar uit dat dit een miskraam gaat worden. En dat is op dat moment heel hard. Maar als ik erop terugkijk, ook heel fijn. Want ik wist eigenlijk al vrij snel, oké, deze zwangerschap zit niet goed. En bij mij kwam het diezelfde week nog vanzelf los. Ja, het is nooit leuk natuurlijk, een miskraam. Maar het was wel fijn dat ik wist waar ik aan toe was. Goed, dan gaan we terug. Als dus daadwerkelijk eruit komt dat je inderdaad zwanger bent, dan ga je op een gegeven moment bij een weekje of 5, 5,5 een keer een afspraak maken bij een gynaecoloog. Veel eerder hoef je dat natuurlijk ook niet te doen, want dan is er nog niet zo heel erg veel te zien. Maar vanaf 5,5 week kun je wel een vruchtzakje zien. En soms zelfs ook al een klein vruchtje in het vruchtzakje. En dat is gewoon een fijne bevestiging. Dus dat heb ik ook eigenlijk altijd gedaan. Ja, en als dat natuurlijk positief is, dan ga je met je gynaecoloog bespreken van, nou, welke vitamines moet ik gebruiken? Hoe vaak kom ik op controle? Gewoon eigenlijk een beetje de standaard dingen. Hoe vaak je bij zo'n gynaecoloog komt, dat hangt er natuurlijk een beetje af wat je medische achtergrond is. Als jij veel medische problemen hebt, zul je misschien vaker op controle kunnen komen. Het is gewoon heel fijn dat je hier in principe maandelijks gewoon op controle kunt komen. En wat ook leuk is dat je bij elke controle gewoon wel een echo krijgt en daarvan ook een foto mee naar huis krijgt. Staatsziekenhuizen en privéziekenhuizen. Staatsziekenhuizen zijn, zoals het woord al zegt, van de staat. En daar kun je altijd gratis zorg krijgen. Je hebt gewoon een zorgverzekering natuurlijk. Maar er zijn ook mensen die hier geen zorgverzekering hebben. Wat heel fijn is in Turkije is dat op het moment dat jouw zwangerschap is bevestigd, jij ten alle tijden verzekerd bent voor de gynaecoloog. Dat betekent dus dat jij als je zwanger bent altijd recht hebt op zorg van een gynaecoloog. En in een staatsziekenhuis dus gewoon zonder kosten. Dan heb je nog privéziekenhuizen en in privéziekenhuizen betaal je altijd geld voor een arts. Maakt niet uit naar welke arts je gaat. Dat kan per ziekenhuis verschillen wat voor een prijs dat is. Als je verzekerd bent, dan gaat er iets van de prijs af. Ben je niet verzekerd, dan betaal je meer. Maar weer, als je zwanger bent, geldt daarvoor dat je automatisch een verzekering hebt voor in ieder geval de zorg die jij nodig hebt voor je zwangerschap. En dan kun jij dus voor de prijs die normaal een verzekerd persoon heeft, ook naar de gynaecoloog. In ons geval was het voor het ziekenhuis waar wij naartoe gaan zonder verzekering rond de 4000 lira. En met die verzekering of die zwangerschapsverzekering 2000 lira. Wij hebben ervoor gekozen om in ieder geval voor de zwangerschap te gaan voor een privéziekenhuis, omdat ik dat zelf gewoon prettiger vond. Tijdens mijn eerste zwangerschap heb ik veel verhalen gehoord over bevallen in het Devlet, oftewel staatsziekenhuis, waar vrouwen vaak een keizersnede ook wordt aangepraat. En ik wilde eigenlijk gewoon heel graag natuurlijk bevallen, dus ik ben tijdens mijn eerste zwangerschap op zoek gegaan naar een arts in een privéziekenhuis, welke voorstander is van de natuurlijke bevalling. En die heb ik toen gevonden. En daarom ben ik tot nu toe altijd gewoon natuurlijk bevallen. Dat vind ik echt heel erg fijn.
Dat vind ik ook prettig aan Turkije. Als je de financiële middelen hebt, dan kun je er dus ten alle tijde voor kiezen om naar een privékliniek te gaan. Ik begrijp dat er mensen zijn die dat misschien niet kunnen betalen. Dan heb je dus altijd wel recht op die gratis zorg in een staatsziekenhuis. Nou, zoals ik al zei, hangen de prijzen een beetje af van het ziekenhuis. Dus soms kan een dokter iets meer geld kosten. Ik had het natuurlijk net al over de prijzen voor zo'n afspraak bij een arts. En dat is dus elke keer als je komt, dan betaal je die prijs. En dan kun je dus in 10 dagen tijd altijd een keertje terugkomen. Mocht dat nodig zijn, hoef je niet nog een keer te betalen. Maar wij gaan maandelijks, dus wij betalen nu maandelijks zeker 2000 lira om gewoon op controle te gaan. En dan krijg je natuurlijk, wat ik al eerder zei, een echo en ook foto's mee. Dan heb je natuurlijk ook nog de prijs voor het bevallen. En dat heb ik even opgeschreven, want ik weet dat niet uit mijn hoofd. Ik heb hier opgeschreven wat wij betaald hebben toen wij onze eerdere kinderen hebben gekregen en wat we nu straks gaan betalen voor deze bevalling. Onze eerste dochter is geboren in 2014 en ik heb opgezocht op internet wat toen de wisselkoers was in lira's naar euro's, zodat je ook duidelijk weet wat het dan ongeveer in euro's zou kosten. Maar zodat je ook kunt zien dat het inmiddels in Turkije ook veel duurder geworden is in lira's. In 2014 betaalden wij voor de bevalling van ons eerste kindje 400 lira. En dat is dus al inclusief de privékamer, de bevalling, de nacht dat je blijft, het eten wat erbij zit en dan tot de volgende dag. Als alles gewoon goed gaat na de bevalling, dan kun je de volgende dag naar huis. 400 lira klinkt niet als heel veel, maar toentertijd was de huur van ons huis 550 lira. Dus 400 lira is in dat opzicht natuurlijk best wel wat geld. Omgerekend was dat toen 140 euro. In 2015, 16 maanden later, kregen we ons tweede kindje. Toen betaalden we 600 lira en dat was toen 200 euro. Dus dat is al iets duurder, ook met de wisselkoers in vergelijking met 2014. En in 2019, dan zijn we alweer een paar jaar verder, werd ons derde kindje geboren. Toen betaalden we 1000 lira, maar aan de hand van de wisselkoers was dat toen weer 160 euro. Dus zo gezien weer iets goedkoper in euro's. Ik wil er wel bij zeggen, eigenlijk moeten wij nooit in euro's denken, want wij wonen in een liraland. Maar ik weet dat mensen in Nederland het fijn vinden om een beetje een idee te hebben van, nou, hoeveel euro is dat dan? Ja, weet je, dat is het geld niet. 160 euro, 200 euro, 140 euro. Dat zijn allemaal prima prijzen natuurlijk. Wat wel belangrijk is om er ook bij te zeggen, is dat dit om de natuurlijke bevalling ging. In de jaren die ik net heb genoemd, was de natuurlijke bevalling goedkoper dan de keizersnede. Ik weet niet de prijzen van de keizersnede, maar die waren dus duurder omdat het om een operatie gaat. Maar nu, in 2026, is dat niet meer zo. De prijs die wij straks ongeveer gaan betalen is 52.000 lira. Aan de hand van de wisselkoers is dat 1500 euro ongeveer. Dus je ziet dat behalve in lira's, ook in euro's het gewoon echt veel duurder is geworden. En in dit geval is deze prijs ook voor de keizersnede hetzelfde. Dus dat is niet meer verschillend. Wat krijg je daarvoor? Je komt in het ziekenhuis, je krijgt een privékamer, je gaat bevallen, je krijgt zorg, je krijgt eten, je blijft een nacht en de volgende dag ga je naar huis. Wat ik er wel nog even aan toe wil voegen is dat alles inclusief is in het ziekenhuis als het gaat om de kamer, de bevalling, het eten natuurlijk. Maar bijvoorbeeld kraamverband en luiers, dat zijn dingen die je zelf meeneemt. Als ik me goed kan herinneren bij ons eerste kindje dat er wel wat luiers waren voor onze baby. Maar kraamverband, dat was er gewoon niet. Dat moesten wij zelf meenemen. Dit is al zo lang geleden. Misschien is er inmiddels het een en ander daarin veranderd. En krijg je dat in dit ziekenhuis er wel bij. Maar weet dat in ieder geval de kans bestaat dat de arts zegt, oh nee hoor, dat moet je zelf kopen. Nou, dan ga je naar een medical, noemen ze dat. Dus niet een apotheek, maar meer een winkel waar ze dus dat soort dingen verkopen. En waar ze ook krukken verkopen en loopkarretjes en braces en dat soort dingen. In zo'n winkel kun je dus ook kraamverband kopen. Misschien was het aan de hand van wat ik je net allemaal heb verteld al duidelijk, maar thuisbevallingen zijn hier dus geen normaal iets. Een arts komt niet naar jouw huis om een thuisbevalling bij jou te doen. Ik heb wat video's gezien op het internet waar tegenwoordig ook de badbevalling wordt gedaan in Turkije. Het is me alleen niet helemaal duidelijk of ze dan naar je huis toe komen, maar dat gebeurt dan weer in een privékliniek. Dus dat is niet echt een ziekenhuis, maar meer een bevalkliniek. Volgens mij is dat een beetje hier een soort van upcoming ding of zo. Dat het ineens nieuw is en dat je het steeds vaker ziet gebeuren. Maar echt een geplande thuisbevalling hier, ja, ik heb dat nog nooit gehoord. Mocht jij hier trouwens wel iets van afweten, en misschien heb je dit wel eens in je omgeving gehoord, misschien ken je zelf iemand, misschien ben je zelf iemand, laat het dan even in de comments weten, want dat zou voor mij ook nieuwe informatie zijn. Dan kraamzorg. Dat heb je hier in principe niet. Ik denk, als jij privé iemand kunt vinden en wil betalen om bij jou een week of langer in huis te komen, om je te helpen met de baby als kraamverzorgster,
dat echt wel bestaat, particulier. Maar zoals in Nederland, dat je dat standaard aangeboden krijgt en dat dat dan ook voor je geregeld wordt, als je zelf daar de dingen voor geregeld hebt die je moet regelen. Ik weet niet precies hoe dat werkt. Dat bestaat hier niet. Hier is het toch vaak familie die bij je in huis komt of eventueel elke dag even bij je komt checken. In mijn geval vond ik het altijd fijn dat mijn moeder er wel was en zij vond het zelf ook heel erg leuk. Dus wij hebben altijd in alle zwangerschappen gezorgd dat zij overkwam en dan bleef ze ongeveer een weekje bij ons in huis. En dan was mijn moeder gewoon een beetje mijn kraamverzorgster en dat vond ik eigenlijk altijd heel erg fijn. Ik ben natuurlijk ook niet anders gewend. Ik weet niet hoe ik het zou vinden als een onbekende vrouw in mijn huis mijn kraamverzorgster zou zijn. Ik denk dat het heel fijn is dat het bestaat in Nederland. Je kan er ook niet altijd van uitgaan dat je je familie natuurlijk kan helpen. Maar ik heb het altijd heel fijn gevonden dat mijn moeder er gewoon was. Dan wil ik het gaan hebben over de bevalling. Want hoe werkt die bevalling nou eigenlijk? Nou ja, hij kan natuurlijk vanzelf thuis beginnen. Ik heb daar geen ervaring mee. Ik ben 3 keer ingeleid. Dus ik wil het gaan hebben over de bevalling waarbij ik ben ingeleid, omdat dat de enige is waar ik ervaring mee heb. Nou, dan kwam ik 's ochtends naar het ziekenhuis, uurtje of 9 geloof ik. En dan werd ik natuurlijk gecontroleerd. Nou, dan kreeg ik het infuusje. Alle controles werden gedaan. Dan mocht ik naar mijn kamer. En ik heb het eerder al gehad over de privékamer. Maar er is ook een kamer waar je met meerdere vrouwen kan liggen. Maar ik wilde dat niet, want ik ging natuurlijk bevallen. Ja, dan wil je gewoon privacy, weet je. Je gaat door die weeën heen en alles. Dat ga je dan niet op een kamer doen waar nog 3 andere vrouwen op liggen. Terug naar de kamer. Zo'n kamer ziet er vaak gewoon netjes uit. Badkamer erin, alle voorzieningen die je nodig hebt. Een bank of een extra bed waar eventueel je partner op kan slapen. Een tv'tje. Gewoon een nette ziekenhuiskamer. En dan ga je daar je weeën opvangen natuurlijk. Ja, en hoe lang dat duurt is voor iedereen verschillend. Ik heb altijd best wel voorspoedige bevallingen gehad. Gelukkig. Ik hoop dat het deze keer weer zo gaat. En op een gegeven moment dan komt er natuurlijk een punt dat je er bijna bent. En dat je echt moet gaan bevallen. En als je ongeveer bij dat punt bent, nou dan ga je vanuit je kamer, moet je naar de bevalkamer. Je bevalt dus niet op je kamer, meestal. Ik weet dat er mensen zijn waar dat wel bij is gebeurd. Ik weet niet helemaal zeker of dat dan is omdat ze toen ineens heel snel gingen bevallen of dat het zo gepland is. Maar in mijn ervaring moest ik altijd naar de bevalkamer. Ja, en wat is dat voor een kamer? Ja, dat is gewoon een koude, kille kamer met een bevalbed erop. Met een soort schuifdeur ertussen waar je aan de andere kant een plek hebt voor keizersnedes, mocht dat nodig zijn. Dus dat is meer een soort van operatiekamer. Maar ik lag... zo'n bevalbed en dan met van die steunen erop. Je hebt daar altijd een verloskundige, misschien 1 of 2 en dan misschien wat leerlingen. En die verloskundige op de afdeling die houdt eigenlijk de hele dag contact met jouw gynaecoloog. Die gewoon bezig is met haar spreekuur op de dag. Ja, en dan kom je daar en dan wordt natuurlijk de gynaecoloog opgetrommeld van... joh, we gaan bijna beginnen, het is bijna zover, ze mag zo gaan persen. Ja, in een van mijn bevallingen weet ik nog heel goed dat ze te laat was. Want het kindje was er al, dus de verloskundige had het gedaan. Zij stond nog in de lift. Mijn ervaringen waren eigenlijk altijd wel gewoon oké. Mijn bevallingen gingen snel. Ja, natuurlijk deed het pijn. Ik heb geen pijnbestrijding gehad. Dat wilde ik ook niet. Kun je wel om vragen, uiteraard. Maar, en dit is even belangrijk om te vertellen... bij de meeste ziekenhuizen vinden artsen het niet goed als de man erbij is. Dus je man is er wel bij op de kamer waar je de wee aan het opvangen bent. Maar op het moment dat je moet gaan bevallen... dan gaat de deur dicht en dan mag de man er niet meer bij. Wat precies de reden daarvan is... Ik heb allerlei verhalen gehoord dat die mannen dat niet aan zouden kunnen. Dat ze in de weg lopen, dat het privé is. Weet je, dat de vrouw er ligt te bevallen. Er gaan allerlei verhalen over rond. Ik kan je niet precies vertellen wat de echte reden is. Maar het is gewoon wel iets wat veel gebeurt. En zo was dat bij onze eerste bevalling ook. Mijn man die mocht niet naar binnen. En ik weet nog heel goed... mijn eerste bevalling was wel heftig. Ik ben toen ook ingeknipt en alles. En dat was gewoon niet heel leuk. Ik heb toen op een gegeven moment op het moment zo hard geschreeuwd tegen de dokter... dat ik zei, ik moet mijn man hier hebben. Want anders gaat deze baby er niet uitkomen. Ik kan dit niet alleen. En toen op een gegeven moment zei ze van... nou oké, kom maar dan, laat hem maar binnen. En toen zei ze tegen hem, je bemoeit je nergens mee. Je gaat bij je vrouw staan. Je gaat niet in de weg lopen. En ja, weet je, ik was ineens super blij. Want hij was er en ik had daar echt steun aan. En omdat het zo goed ging toen, omdat hij natuurlijk ook gewoon luisterde naar de arts en niet in de weg liep, hebben wij daarna altijd met onze andere bevallingen gehad dat de dokter er niet eens meer over sprak. Ze zei gewoon, kom maar binnen. Dus ik ben 3 keer gelukkig bevallen met mijn man samen, dat mijn man erbij was. Maar ja, weet dat er een kans is dat als je hier bevalt,
dat de arts daar absoluut niet mee akkoord gaat. Bij die eerste 3 bevallingen woonde ik in Alanya en heb ik dus 3 keer een bevalling gehad bij dezelfde gynaecoloog, maar ook dezelfde verloskundige op de afdeling. Super fijn. Maar nu woon ik in Silivri en heb ik een andere dokter, een ander ziekenhuis. En nu hebben wij een paar weken geleden gehoord dat mijn man dus wel erbij mag zijn bij de bevalling. Ik had het eerder dus verkeerd begrepen. Ik dacht dat het niet mocht. Maar ze heeft dus gezegd, tenzij er ineens een andere vrouw toevallig op dat moment ook moet gaan persen en in die kamer is, weet je, dan is het natuurlijk gek als daar andere mannen bij staan. Dat kan dus gebeuren. Ja, ik acht de kans echt heel erg klein dat dat toevallig dan ook precies op dat moment gebeurt. Dus het geeft me goede hoop dat mijn man er weer bij mag zijn en dat vind ik heel erg fijn. Neemt natuurlijk de zenuwen ook een beetje weg. Lijkt me heel vervelend als je het persen moet gaan doen. Ja, in je eentje eigenlijk. Maar wij hebben dus geluk dat het hier ook weer mag, als alles goed verloopt. En dan daarna, dan heb je natuurlijk een baby. En ik denk dat het net zoals in Nederland hetzelfde is. Als jouw kraamzorg weg is of je familiehulp, dan moet je het zelf gaan uitvogelen. Zijn er complicaties, dan sta je natuurlijk in contact met je arts. Ik heb heel fijn het telefoonnummer van mijn gynaecoloog. Dus als er wat is, kan ik haar appen. Vind ik heel prettig. Het kindje moet natuurlijk ook op controle komen. Dat gebeurt hier bij de Salekorja. Dat kun je een beetje vergelijken met een huisartspraktijk, maar ook een consultatiebureau. Dus heeft je kindje vaccinaties nodig, dan kom je daar. Daar word je voor opgeroepen. Dat loopt eigenlijk allemaal een beetje vanzelf. Ik denk niet anders dan dat dat in Nederland is. En dat is het eigenlijk, zwangerschap en bevallen in Turkije. In mijn ervaring is het altijd goed gegaan hier. Ik heb altijd het idee dat ik goed onder controle ben. Alles wordt in de gaten gehouden. Ik vind de zorg in Turkije heel fijn. En wat ik eerder ook al heb gezegd, ik vind sowieso heel fijn in Turkije dat als je dus die financiële middelen hebt, je altijd kunt kiezen voor een privé ziekenhuis of kliniek. Ik ben dankbaar dat wij tot nu toe dat altijd hebben kunnen bekostigen. En daar maak ik dan natuurlijk ook heel erg graag gebruik van. Maar nogmaals, weet dat als je die middelen niet hebt, je altijd in het staatsziekenhuis gewoon gratis zorg kunt krijgen. Daar komen dan niet ineens gekke kosten bij kijken. Wat ik ook nog even wil toevoegen over het staatsziekenhuis, want ik begrijp dat er mensen zijn die zeggen, ja, maar staatsziekenhuis, dat is leuk als je die middelen niet hebt. Dan worden er allerlei keizersnedes aangesmeerd. Tegenwoordig, en dat heb ik met mijn eigen ogen gezien, hangen er in sommige ziekenhuizen ook flyers waarop een soort reclame staat over natuurlijk bevallen. Zie het als een soort campagne. Ze zijn er dus steeds meer mee bezig om gewoon vrouwen zoveel mogelijk natuurlijk te laten bevallen. En natuurlijk zal er een enkeling zijn, een ziekenhuis, dat misschien nog wel allemaal anders doet. Turkije is een heel groot land met heel veel mensen en heel veel ziekenhuizen. Maar toch zie je op heel veel plekken dat de natuurlijke bevalling ook hier steeds meer aanbevolen wordt. En ik denk dat dat een heel goed ding is. Ik zou niet weten waarom je in een gezond lichaam zou snijden als het niet nodig is. Nou goed, ik hoop dat jullie er wat aan gehad hebben. Misschien heb je er informatie uitgehaald die je zelf nodig hebt. Misschien vond je het gewoon interessant om eens naar te luisteren. Hoe dan ook, laat in de comments weten als je andere ervaringen hebt. Goede, slechte ervaringen. Of er dingen zijn die ik ben vergeten te benoemen. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Mocht je nog andere vragen hebben, dan kun je mij bereiken via Instagram onder dezelfde naam Familie Doan. Stuur me gewoon een DM berichtje en dan probeer ik je vragen te beantwoorden. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vergeet natuurlijk niet te abonneren en te liken. We delen ook vlogs. En die vlogs zijn vaak Turks gesproken. Maar die ondertitel ik in het Nederlands. Dus als je dat leuk vindt om te volgen, doe het dan zeker. En dan zie je mij in de volgende video. Doei!